and not true. That's right. Allah the Bible busy. Allah the Bible shop. The Pogo Biden. Net mga yung pala na fuba tagdasi. Nito ilang atak minon. Nito mo di outward milot. Di outward ay mi praxe sa lebeji. Wadat na pori. Mamo lees ay ka Bible bukugi. Yes, right. Kaya siya kama ka first time pa sani. Lazy. Spoken who's of great and have faith. Vertrouwen na in die matra na je heriati. En we bouwen dat op uw eigen verstand. Dus daarom is het gade ete goed dat je uw eigen verstand niet meer laat support. En eigen verstand hebben voor haar, jarusu, oplichten, vervoeren. Kom op. Daarom is het dat binnen die te op een krat je arkinusu. Dan is het dat één hoor ede. Ese is dat één. Want mij horen ede wat salasani. Abon se guastrati, abon het rij komoro. Dus daarom al het tegen wat is voor uw people. Santecha. That's right. Ibe gaan aanspreken dat, oké. Dan lukken ze op zijn